Weet je wat ze dan doen? Dan lachen ze ons uit. Ja, uit? Ja. Ze deden het ook met mijn zusje. Grapje. Ze lachten eruit. En waar is ze nu dan? Oh. Uit. Ik zie er vast nooit meer terug. Ik zie er nooit meer terug. Koekeloeriko, dat is ingewikkeld. Dat krijg ik niet in mijn hoofd. Daar moet ik even mijn Pipo-broer voor hebben, hoor. Pipo. Pipo! Ja, Pipo. Wie, waar, hoe, wat, goedemorgen, of is het goedemiddag? Dat is niet bekend, maar iets is het wel. Ja, dat hoop ik wel, zeg. Zeg, is er iets bekend over het ruitencentrum van, want ik wil iets horen van Mamelou, hoor. Nee. Pipo, als het donker, dan zijn er storingen in de zendingen. Storingen. Oh, en hoe is hier de toestand? Pipo, zij bibbert en buiten woekert het. Zeg, Pipo, het zijn wel zielenpiet, hoor, die bloemenmensen. Ze moeten wel geholpen worden. Wij zijn niet te helpen. Thor is machtiger. De grote uitvreter is niet te verslaan. Door niemand. Nou, een gewaarschuwde clown telt in ieder geval door twee. Ik denk dat ik maar eens kennis ga maken met die Thor, Por, Knor, Voor. Nou, hoe heet die meneer ook alweer? Thor. Want het is helemaal geen meneertje. Oh, niet, het is een hondje. Nee. Thor is Thor. Oh. Dicta is zijn voornaam. Hey. Dictator. Dictator. En hij is geen pretje. Nee, hij is geen pretje, dat ben jij. Maar je bent wel een bang pretje. Zeg, vertel nou eens alles rustig aan Pipo, hè. Pipo, ik geloof, ze praten liever niet over. Ja, maar zei ik zeg, kom ik niks te weten. Oh, wacht, ik schrik al over. Oh. Zeg, hij wordt wakker. Welkom, welkom op de planeet, hoe heet die eigenlijk, zeg? We noemen onze wereld Flora Mos. Oh, iets. Flora Mos. Laat me zitten, ik droom toch onzin. Ja. Oh, daglicht! Oh, ja. Daglicht! Het land is weer van ons! Ja. Ik wil naar buiten! Nou, zo is die dag en zo is die nacht. Zo is ze bang en zo is ze blij. En ik wil naar huis. Ja, nee, we gaan naar buiten. Zonnen. En weet je wat wij gaan doen? Ja? Wij gaan een probleem oplossen. Ja, wat problemen? Voor deze Ben? Oh, nee, daar ben je mij niks hoor. Zeg Pipo toe alsjeblieft. Ga lekker naar buiten. Nee, weet je wat je bedoelt? Ga maar een leuk boek schrijven, hè? En als ik toch thuis ben, ga ik het rustig lezen bij de kachel met een kopje koffie en een sprits. Oh, wat ben ik begonnen? Oh, had ik hem maar nooit gemaakt. En daar nog één. Wat is er hier gebeurd? Nou, Pipo, het is een schande, hoor. Nou, wie dat gedaan heeft, die verdient een ontzettend pak op zijn broek. Ja, als hij tenminste de broek aan heeft, natuurlijk, hè. Ja. Het kan inderdaad ook een luipaard geweest zijn. Of een heel groot beest met stampvoeten. Jonge, wat een bloemvernieler, zeg. Oh, dat moet een raar volkje zijn, Pipo. Ja, en dat noemen ze een lachplaneet. Nou, lekker plekje. Ja. Eens kijken, al die mooie bloemen. Ik neem ze mee voor Mamelou. Voor Mamelou? Op de aarde, ja. Voor Mamelou, die denken we nou al thuis, hè, zeg. Oh, Pipo. Ja? Thuis. Ja. Thuis. Zo, ik wou dat het al zover was. Ja. Want weet je, ik kan er allemaal niet tegen met die torren en met die kleefdingen. Ik hoor die bloemenmensen aankomen. Hallo. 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 Groeien hier ook splitterten? Ja. Wat voor splitten? Erwten. Gespleten balletjes.
Nee, er groeien geen gespleten balletjes op Floramos. Nou, we zouden er niet om lachen, hoor. Ja, geen brandstof voor de Polo, dan kunnen wij niet meer terug. Terug? Jullie willen terug? Ja. Jullie zijn zeker bang, hè? Ja. Bang, hè? Ja, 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 ja. Kijk, het is hier eng in de nacht. Hoon en Grim zijn weer bezig geweest. Bezig geweest? Massa's bloemen zijn vernield. We verliezen terrein. Ja. Terrein? Als het zo doorgaat, zal het dag aanbreken dat ons hele gebied overwoekerd zal zijn door het onkruid. Piepo heeft een besluit genomen. Mannentaal! Ze laat ons in de steek. Steek, onze planeet is nooit meer te redden. Redden? Niemand kan het opnemen tegen Hoon en Grim. Maar dat is belachelijk! Vertel Pieboys, hè? Waar wonen die ook, die bloemen vernieletjes, wonen die, die kant op? Pas op. Niet wijzen. Oh, niet wijzen? Oh, nou is het die kant op, of die kant op, of die kant op, of die kant op, of... Ja, daarheen, daar. Oh. Maar ga niet. Waarom niet? Eet is ook, Klaus ben je zo. Natuurlijk niet. Alleen maar bloemen. Ja, bloemen. Al onze bloemen. Ja, daar gaan we. Kom mee, Ben. Ja, op zoek naar de splitterting. Nee, op zoek naar de lastposten die deze bloemetjesplaneet kapot maken. Je hebt gelijk. Ja. Nu we toch hier moeten blijven, dan moeten we onze tijd maar nuttig maken. Kom op. Ja, kom. Allee. Oh, wat een ellende. Ze gaan echt. Echt? Wat dom. Dan zien we ze nooit meer terug. Terug. En ze waren hier nog maar net. En ik vond ze zo aardig. Heel aardig, ja. Tja, ik heb er een leuk boeketje van gemaakt. Oh. Voor mama Lou. Oh. Hey, waar zijn Piepo en Benzine? Hé, daarheen. Daarheen. Maar wees flink, hoor. Flink zijn. Flink zijn, hoor. Want je ziet ze nooit, nooit meer terug. Terug zul je ze nooit meer zien. Jij blijft alleen. Ah, dan kennen jullie mijn broer Piepo niet. Die komt altijd terug. Ze gelooft ons niet. Zullen we het haar zeggen? Oh, dat ze naar Thor zijn en naar Hoon en Grim en dat ze door het onkruidgevaar moeten. Nee, dat vind ik zielig. Dat vertellen we er niet. Vertellen jullie het niet? Nee. Nou, dan vertellen jullie het niet. Het is toch gek, hè? Dat ik het nou toch weet. Ja. Bloem. Maar wat het onkruid doet, dat zul jij nooit weten. En dat het je vastpakt, hè? Als je er doorheen loopt, ja, hè? Omdat het kleefbladeren heeft. En die laat helemaal niks los. En dat weet jij niet. Nee. Wat zou ik ongerust zijn, hè? Als ik dat wist. Ja, kleefbladeren. Oh, nee. Gelukkig dat ik dat niet weet. Nee. Nee. En daarom vertellen we het je niet. Ja, en daarom zeggen we het niet tegen jou. Dat is geschikt van ons, hè? Dat is aardig, hè? Ja, dat is heel leuk, hoor. Dat is heel fijn. Hartelijk bedankt. Tot je dienst. Piepo! Piepo! Kom terug, Piepo! Er is gevaar! Wat is dat? Wat is dat, Piepo? Ik dacht dat ik wat hoorde. Ja, dat is mijn hart. Oh, ja. Gaan we nou nog verder? Ja, natuurlijk, wat dacht je dan? Nou, ik vind het nou niet zo'n streling voor het oog, dit hoor. Maar meer een prikkeling voor de huid. Oh, zeg, je bent er niet bang voor een bosje onkruid? Piepo, ik ben helemaal niet bang. Maar dat soort beplanten ken ik helemaal ik niet. Ik vind die... Wat is nou weer? Ik zie een hand. Was waar? Daar. Hoezo, waar? Oh, daar. Oh, nee, dit zijn geen hand, jullie. Het is gewoon... Au, ja. Je hebt gelijk, zeg. Laat me los. Laat je los. Doet het nou zeer, hè? Nee, het doet pijn. Zeg, over zichzelf is dat wel een hartelijk handje, hoor. En ik ben erg gehecht aan planten. Maar we hebben nog goed contact met je zoveel piepmoeien. Dit is wel een taaien, hè? Wacht, ik zal je even helpen opkrikken. Waar je toe? Au, nee, zeg. Laat me los. Je plaatst de boel uit elkaar. Ach, geef toch niet. Er zijn plantjes genoeg. Ja, maar het is maar één piepmoebloem. En die wil graag heel blij. Het gaat niet. Je zit muurvast, Piepo. Wacht, Benny heeft een idee. De sleutel. Waar is de sleutel? Waar is je sleutel? Hier. Daar. Nou ja, Piepo broer die kijkt heus wel uit, hoor. Die gaat heus niet met zijn denken of tegen zo'n kleefblad aan staan leunen. Je weet nooit. Nee, nooit. Onkruid haalt rare streken uit. Ja, en het ruikt raar, dat gebied van Thor. Het stinkt. Maar hier niet, hè? Het ruikt hier lekker. Ja, nog wel. Maar op een nacht, hè? Op een nacht zullen ze hier ook alle bloemen afgerukt en geplukt hebben, hè? En dan drinkt het onkruid op en... Oh.
Onkruid groeit sneller dan bloemen. Ja? Ja. Zodoende slaat de woeker toe. Ja. En op een dag zal de laatste bloem verdwenen zijn. Ja. Wat een onzin. Er komen toch steeds weer nieuwe lachbolletjes van de wereld. Wel. En dan hebben jullie er meteen weer een veldje viooltjes of geranium bij. Het wordt steeds minder. Er komen steeds minder lachen van de aarde hier naar boven toe. Ja, toe. Er zit aardig te klat in het lachen op aarde. Ja. Op aarde is het leven vast geen pretje meer. Nee. Zorgen, zorgen. Ja, zorgen, zorgen. Maar straks zitten wij met een kale planeet, hè? Ja. Ik zal het met mijn broer Pipo opnemen, hè? Ja. Goed. Is dat een grote bloem? Bloem, bloem. Ja, dat is onze mooiste, hè? Iemand moet zich op aarde een keer totaal slap gelachen hebben. Ja, wat ruikt je lekker. Even van dichtbij, hoor. Hey. Moeten wij niet tegenhouden? Tegenhouden? Ja. Nee, waarom? Je zal ze kennis maken met ons enige wapen, de bloemenkracht. Ja, de bloemenkracht. Als ze er diep aan snuift, dan krijgt ze de hoogte. Ja. En ik vind het zo aardig. Ik hou er tegen. Nee. Niet tegenhouden, niet doen, niet doen. Laat maar rustig begaan. Het is zeer leerzaam. Laat er maar schuiven, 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 schuiven. Oh, ze heeft het. De hoogte. De hoogte. Ja, nu zullen we het weten. Als ze hier naartoe gekomen zijn met valse bedoelingen, zal ze zich nu verraden. Verraden? Nee, zo is ze niet. Ze is een van ons, kijk maar. Sst, stil. De nacht is gevallen. Vlucht. Waar ben ik? Kom mee, je bent een van ons. Kom mee naar ons huis. Kom. Vlucht. Het huis in. De nacht is gevallen. Nou, we zitten weer zonder licht, zeg. Die nacht die valt hier met de klap. Die zit een rolgordijn. Ja, zeg, Pipo, en zonder licht kan ik niet werken. Ja, maar je denkt toch niet dat ik de hele nacht hier handje in plantje blijf staan, hè? Start, neem nog uit de zink om. Ja, sta nou even stil. Oh. Ik kan zo toch niet werken. Dan heb ik hier een priem. Waar? Wacht, daar gaat hij, hoor. Ja, daar gaat hij. Au, zeg. Dat ben ik. Ja, dat wou ik even weten, hè. En heb ik hier nog wat? Dat is een tap. Daar gaat hij. Voel je wat? Nee. Ah, dan heb ik de planten pakken. Nee. Aan het werk, Ben. Ja, aan het werk, Ben. Hey, zeg, pas op, zeg. Ik hoor iemand aankomen. Hè? Ik hoor iemand aankomen. Schiet op. Ja, nou even die moer losdraaien. Ze zijn vlakbij. Vreugd. Ja, ik ben toch bezig. Vreugd, doe snel. Ja, even de hefboom sweep. Los. Ja, duiken. Zo. Dat waren ze dus, hè? Wat? Wie? Nou, waar die bloemenmensen het over hadden. Die hoon en die grim, die vijand. Ja, ik kon ze eigenlijk niet zo goed zien, hè? Nee, natuurlijk niet. Het is hier ook veel te donker. Ja. Oh, zak even bijlichten. Nee, natuurlijk niet. Dat zien ze ons. Pipo, ja? Ik zie wat aan je. Wat? Jij hebt een plannetje. Heb ik een plannetje? Ja. Oh ja, ik heb een plan. Ja, maar het zou wel moeilijk zijn, hoor. Want onkruid vergaat niet. Wat gebeurde er nou met me? Ik snoof aan die bloem en ineens had ik het gevoel dat ik zweefde. Ik zweefde echt, hè? Nee. Maar je had wel de hoogte. Ja, dat krijg je als je te veel van het stuifmeel opsnuift. Dus bloemenkracht. Bloemenkracht. Dat hoor je ook niet elke dag. Maar ik geloof het wel, hoor. Bloem. We moeten luisteren. Ja, luisteren naar de woeker buiten. Oh, buiten is het niet pluis. Kijk. Nee. Hoon en Grim zijn weer bezig. Ze zitten toch niet weer aan die mooie bloemen, hè? Oh, ik ben blij dat ik niet buiten ben, jongens. Ik ook. Hé, maar Pipo, die is wel buiten. Ja, die is er wel, ja. In het wimmerdonker. Meneer Benzine, kan het geen kwaad. Okay. Het beste is, doe maar net of je niets weet. Ja, niet weet dat ze totaal verloren zijn in het donker. Ja, in het donker, in het gemene onkruid, bij het hol van valse tor. Pipo, ja? Waar zijn die onkruidwezens nou gebleven? Nou, ik denk dat ze weer bloemen aan het plukken zijn
om ze op te laten eten door hun baas. Oh, bah! Ik zou het niet lusten, hoor. Wat niet? Nou, bloemen. Oh, bloemen. Nee, bloemen zou ik ook niet lusten. Nee, bloemkool. Bloemkool? Dan moet je dus een keertje, als we terug zijn op de aarde, mag jij een keertje bloemkool eten met Piepo en Mamelo in de baas. Pas op, daar komen ze weer. Ik heb er weer hele lekkere bij. Hij zal smellen. Dat moet jij zeggen. Ik heb er veel meer. Ja. Lekker allemaal gepikt van die bloemzoetjes. Thor heeft nooit genoeg. Ja, ik zelf zou ze niet lusten. Maar hij blijft doorgaan. Kom. Dat waren ze dus. Help, Piepo. Mooi zijn ze niet. Nee, maar wel lelijk. Ja, en maar snauwen, hè. Ja, en toch was dat snauwen wel leerzaam. Ja, maar hoe bedoel jij dat nou, hè? Indirect. Nou, kijk, zij eten zelf geen bloemen, hè. Maar die geven ze aan hun baas, dat torre beest. Oh, je bedoelt, die bloemen zijn brandstof. Oh, Piepo, ik wou dat mijn raketje op die bloemen liep, hè. Want dan konden we hier weg, want het zit me tot hier. Ja, maar als die torre de enige is die bloemen eet, dan heeft Piepo's denkhoofd zojuist een mooi plannetje opgeleverd. Piepo, wie is het akeligste torre beest op deze planeet? Het torre beest. Juist. En die moeten we hebben. Ja. Piepo, het wordt weer tijd voor zijn tulpensoepie. Ja, of voor zijn papaverpunnikie. Ja. Zeg, vraag, wat moeten wij doen om die tor te bestrijden? Wij moeten ervoor zorgen dat hij geen brandstof meer krijgt. Nee, je bedoelt eten. Nee, ik bedoel bloemen. Als hij die niet meer krijgt... Dus wij moeten iets heel slims verzinnen. Dat heb ik. Ja? Hamertje tik. Nee, dat is niet slim. Oh. Lel met een sleutel. Nee, dat is ook niet goed. Oh. Open zo, daar komen ze weer. Kijk. Ja. Wat zou dat gekke ding daar zijn? Wat hier pas is neergekomen. Ja, het zal wel weer van de aarde komen. Ze doen daar maar raak tegenwoordig. Nou, laten we maar eens gaan kijken. Als het een bloem is, dan zitten we goed. Ja, dat had ik ook al bedacht. Je denkt altijd dat je de slimste bent. Kom. Ja, waar hadden ze het nou over? Over een bloem? Zie, ze hadden het geloof ik over jouw knutselraket. Ja, kijk maar. Ze gaan er naartoe. Als ze aan mijn pollootje zitten, dan maak je het overlast. Nee, wacht eens eventjes. Misschien is jouw pollo wel iets meer dan een vliegding. Ja, maar wat dan? Een vangding. Ja, dit is onze kans. Kom mee. Vangding. Ja, maar dat alweer is... Belachelijk. Een gek huis. Met bloemen. Bloemen? Die zijn gestolen. Dat is brutaal. Zullen ze wegpakken? Dat wou ik net zeggen, hoon. Je moet me niet steeds de woorden uit mijn mond halen. Mispunt. Maar ik kom toch maar mooi op de betere ideeën. Maar het is een gemakkelijke rit deze keer. We hoeven ze niet zelf te plukken. Iemand heeft ze voor ons neergezet. Kom. Piepo, maar ze verroeren zich wel. Zo. En nou de volgende stunt. Het optreden van het grootste monster van deze planeet. Dictator. Kom mee, dan zul je zien wat je nog nooit hebt gezien. Ja, oké, ja. Maar ik wou dat ik thuis zat bij de televisie. Ja, ik ben wel een handige doe-het-zelf hoor. Maar dat soort karabijtjes zie ik liever op de televisie. Oh, mijn pollootje. Oh, Piepo, wacht hem op me. Zo, en nou eens kijken... Of mijn plannetje wil lukken. Hey, Piepo. Ja? Piepo, je bedoelt of die toren naar buiten wil komen. Ja, ja. Zeg, hoe groot schat jij nou dat beest? Nou, ik denk zo groot. Oh. Ja, zijn ogen dan, hè? Oh, ja. En de rest zal wel zo groot zijn. Oh, zo groot als een vrachtwagen? Ja. Oh, Piepo, zoek voor mij maar een ander, hoor. Zeg maar dat ik gezakt ben voor mijn eindexamen als held. Oh, ik sta te trillen op mijn loopmechaniekjes. Ik hoor het. Ja, hij krijgt natuurlijk honger, hè? Hij wil weten waar zijn volgende portie bloemen blijft. Ja, of misschien krijgt hij dan wat trek en een hapje monteur. Ja, vooruit gaan, hoor. Chapper de flap zegt, de dag is weer aangestoken. Het scheelt wel een stuk, hè? Ja, het scheelt een stuk. Maar die tor kan niet tegen het daglicht. Dus voorlopig is de voorstelling uitgesteld. En ik hoef mijn geld niet meer terug. Krijg hem niks. Piepo! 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 Oh, Piepo!
was zo ongerust, Pipo. Ze zeiden, die Thor die eet je op, hè? Ja, en dan die Holen en die Grim, die kan je niet vertrouwen, hoor. Ho, dame, geen paniek. Geen paniek. Uw broer heeft ze allemaal opgesloten. Kleine Holen en Grim? Ja, Tutsi. Oh, Pipo, wat goed. We zijn ze, mag ik ze zien? Jazeker, daar zijn ze. Oh, daar, ja, in mijn pollootje. Kom maar kijken. Ja, hier, voor het raam. Ga maar kijken. Zeg, Pipo, mijn pollootje lijkt wel een broeikast, hè? Maar dan voor onkruidmensen. Ja, je weet er niet, Balloon. Oh, alle lieve bloemen. Het is weer daglicht. De planeet is weer van ons. En de schade valt dit keer mee. Zeg, meneertje aardeklown, kan jij onze planeet echt redden? Wanneer? Ja, misschien als het weer nacht wordt. Want dan moet hij wel voor de dag komen. En dan gaat de grote strijd beginnen. De grote eindstrijd. Jipsieke, joepie!